SV Venray bestaat dit jaar 80 jaar. En dit werd onder andere gevierd met een speciale wedstrijd vrijdagavond tussen Creators FC en SV Durf te Scoren. Een gelegenheidsteam van Dylan Hagens. En wat wel leuk is, normaal zit ik bij Creators FC, dan spelen we voor het goede doel. Maar vandaag ga ik tegen Creators FC spelen. Ja. Dan ga jij mij ook wat vertellen over de Creators. Wat is dat? Hoe is dat zo gekomen? Bla bla, kom aan. Ja, Roy de coach, die heeft volgens mij alweer iets van 9 jaar geleden of zo Creators FC opgericht. En het is dus eigenlijk gewoon een elftal met allemaal makers, online makers, vooral YouTubers, maar ook TikTok, Instagram, noem maar op. En die spelen dus in een elftal voor het goede doel. Ja. En vandaag is het goede doel jouw goede doel. Ja, vandaag spelen we voor Stichting Durf te Vragen. Dus dat is echt super gaaf. En Roy en ik kennen elkaar al jaren. Dus de coach van Creators. En we hebben altijd gezegd, we moeten een keer Venray op zijn kop gaan zetten. Nou, vandaag is de dag. Wie zit er allemaal in jouw team? Ja, heel veel mensen uit Venray. Mensen die bij onze stichting zitten, kinderen van mensen die bij onze stichting zitten, maar ook natuurlijk spelers van SV Venray. Maar ook gewoon oude bekende gezichten zoals Mike Weerts, die in de aanval staat, en Klaas van Kruistem, de presentator van ZEP. En dat zijn dus een beetje de mensen die ik in mijn team heb. En bij de Creators zitten dus weer allemaal YouTubers en dus makers. En iedereen die op het sportpark aanwezig was, had een reis achter de rug. De een was wat langer dan de ander onderweg. Van Noordwolde. En dat ligt in Friesland. Ja. En wat komen jullie nou hier doen? Allemaal YouTubers ontmoeten, ja. En wie speciaal? Vooral de Lagens. Ja. Ja, thuiswedstrijdje, 5 minuten rijden, ideaal. Ja. Dichterbij kan niet. Nee, dichterbij kan niet. Heerlijk. Het was 3 uur rijden, een beetje file in Antwerpen, zoals altijd, maar we zijn er geraakt. Kijk. En jullie gaan voetballen? Ja, dat gaan wij doen. Heb je dat al vaker gedaan? Voetballen? Nee, het is mijn eerste keer. Ja. Verheug je je eigen erop? Ja, ik ben benieuwd. Nee, nu moet je wel eerlijk zijn, Celine speelt elke dag voetbal. Ja. Zij is de stille kracht van het team. Ja, op het veld is ze de luide kracht. Naast het veld is ze eerder de stille kracht. Ja. Dan gaan jullie vandaag voetballen. Dat hebben jullie al vaker met de Creators gedaan? Ja. Groot succes, groot succes. Hopelijk even een goaltje prikken. Ja, dus denk ik ongeveer mijn 10e keer of zo, voor jou ook. Ja, we hebben al vaker gespeeld. Ik speel ook met de dames mee. En nu is het wel even geleden, dus we zijn blij dat we terug zijn. Vertel eens even, Crow Movies. Voor die wie het niet kent. Jullie bouwen. Ja, we bouwen en zetten het allemaal op film. En dat pleuren we allemaal op YouTube. Ik ben Sebas en ik maak livestreams op YouTube. Op YouTube? Ja. En de speciale thema's? Ja, FIFA voetbal, dus we zijn hier op de juiste plek. Dus dat is wel leuk. Ik ben blijkbaar van de trucjes, dat blijkt. En wat ga je doen voor trucjes? Dat is een hele goede vraag. Ik ga vooral heel vaak pasen naar Roy de coach en naar Sebas, anders krijg ik op mijn kop. En dat is vooral. Dat is jouw opdracht? Dat is mijn opdracht, dat is altijd mijn opdracht. Oké. Nou, ik maak video's op het internet eigenlijk. En voor kinderen, ja, dus allemaal comedyvideo's en dat soort dingen. Ja. En je weet dat hij buiten een gekkenhuis wordt, hè? Ik heb het eigenlijk nog niet gezien, maar ik denk van wel. Dus, ik ben benieuwd eigenlijk hoeveel kinderen er komen. Hebben jullie al gezien hoe het buiten is? Ja, de zon schijnt, de lucht is blauw. Maar je En er staan heel veel kinderen. Ja, dat gaan we zien als we buiten zijn. Ik heb het nog niet gezien. Dat is elke wedstrijd, denk ik, of niet? Ja, meestal wel. De laatste wedstrijd die we hebben meegespeeld was in België, in Interland. Ja. Toen speelden we tegen Creators in een stadion. Ja, het was heel hard aan het regenen, maar toch heel veel fans. Dus dat is wel altijd leuk om te zien. Voor SV Venray was het een bijzondere opening van het seizoen. Had je dit verwacht? We hadden het gehoopt. We hadden eigenlijk toch wel 2,5 jaar geleden gedacht van hoe leuk zou het nou zijn om een fantastisch ook kinderevenement te doen. Want we hebben hier heel veel leuke evenementen bij SV Venray, allerlei activiteiten. Maar voor kinderen vonden we dit wel heel erg bijzonder. En ja, ik denk ook dat we in de samenwerking met onze partners vandaag ook een hele mooie dag mogen beleven samen. Wat wordt het vanavond, de uitslag? Nou ja, kijk, wij hebben echt een heel sterk team. Dus ik heb heel veel medelijden met de Creators. Echt heel veel. Maar ik ga nog niks voorspellen, want dat is altijd, dat brengt ongeluk. Dus dat ga ik niet doen. Even kijken. 3-0. De uitslag wordt voor beide partijen een leuke pot, 6-6. Ze zien er wel goed uit, de tegenstander, dus ik ga voorzichtig zijn. 3-5 voor ons. Ik denk dat de uitslag moet altijd realistisch blijven. Ik zeg 18-2 voor ons. Bij mij staat 4-0, maar we gaan het zien. Ik denk 5-5. Ja, ik ga toch zeggen dat we winnen. 7-6 dan. Voor ons.
Veel doelpunten. En veel doelpunten vielen er, want na 90 minuten stond er inderdaad 7-6 voor Creators FC als eindstand op het scorebord.